the example of Brussels airport. It was a most famous crime. İnşallah دوباره نبتو. Hopefully it will not repeat. وموضوع اشكال ده انا عرب لي هو نبت الصلاة فيه. ترجمة كم؟ ترجمة كم؟ ترجمة كم بس بري مناقشة ويدا كان أود لي عرب شيء زوري ليه. Because there are a lot of Arabs citizens in your country, you might face this kind of problems. It's interesting that you see it this way. You will clean your country from especially their minds. Yeah, well, Even though we are police, we don't intend to politics, but it's our suggestion. If you clean them, it will be very good. we take note of your point of view. Het was een beetje een rare situatie. Was een beetje protocol setup en zo. Ja, ja. Best een paar opmerkingen van de veiligheidsdiensten hier die niet volledig politiek correct waren. Ja, dat was een beetje raar, hè? Ja. Maar ik merk dan ook aan je gezicht dat je het jou ervan denkt. Af en toe. Ja, we gaan hier met deze mensen geen discussie beginnen natuurlijk daarover. Ja. Het zijn andere werelden, dat zijn veiligheidsmensen die te maken hebben met criminaliteit en zo. Als we die opmerkingen niet te serieus opnemen. Ja, oké. Zeer divers jouw job. Ja, dat is wel, zeg dat was wel een keer iets anders. Ja?